Het orde reglement van de Jeugdraad Suriname is op donderdag 24 augustus officieel goedgekeurd door het ministerie van Arbeid, Werkgelegenheid en Jeugdzaken. Het reglement treedt per direct in werking en kan de Jeugdraad officieel beginnen met haar voorgeschreven werkzaamheden, zegt CJ Wiebers, fungerend voorzitter van de Jeugdraad, aan onze redactie. Sinds ons laatste interview hebben we eindelijk een orde-reglement in werking, een goedgekeurd orde-reglement. Het fungerend bestuur en het NJI, de directeur van het NJI, zijn aan tafel gegaan en hebben gezegd van kijk, er is nu geen orde-reglement, vandaar de verdaagde vergadering van laatst. Dus er moet zo snel als mogelijk een orde-reglement in werking komen. En na die vergadering is er eigenlijk gelijk werk van gemaakt. Eigenlijk hun visie is om het geen parlement of een, zeg maar, een jongere DNA te maken, maar meer een werkarm die echt opkomt voor de problemen van jongeren en die projecten neerzet samen met jongeren om een betere morgen te brengen. Bij de voortzetting van haar werkzaamheden streeft de jeugdraad ernaar om persoonlijke prioriteiten terzijde te leggen en zich in te zetten voor de jongeren. Er is geen orgaan voor persoonlijke of politieke zaken. We moeten werken voor de jeugd, zegt de fungerende voorzitter. En niet dat interne zaken prioriteit krijgen. Het is inderdaad zo dat er geen orde-reglement was. Dat we dat over het hoofd hebben gezien is eigenlijk onacceptabel. Maar ik vond niet, ik heb eigenlijk met moeite de vergadering moeten verdagen. De jeugdraad werkt. We zijn niet zomaar hebben jullie op ons als kandidaten moeten stemmen. We zijn hard bezig om wat kleine schoonheidsfoutjes in orde te maken. Maar binnenkort gaan we op het veld en gaan we samen met jullie die verandering maken. Dus hou nog even vol en we zien je op het veld, zeker. Via de huidige samenwerkingen met de UNICEF, UNDP, CARICOM en SDG Jeugdambassadeurskorps wil de jeugdraad de projecten van de leden naar volle potentie en in voordeel van de jeugd uitvoeren, meent Wiebers.